Snitsjes van de middag op Fleuren troch een stuk als 10 papegaaien. Paaskes vanuit het hele land kwamen er bij elkaar om toch de stad te kuieren. Die kuiertocht werd organiseren troch de Facebookgroep Papegaaienwandelingen. Voor u is het al heel normaal, maar nee, mensen zijn steeds heel verbaasd als u is joggen. Dat klopt. Maar nee, het is eigenlijk jammer dat mensen ja, toch steeds zo verbaasd binnen dat wij met de vogelsboeten binnen. Want ja, de binnenbeesten die boeten jaren. Nevens de organisatie is goeie zorg voor een papegaai meer als wetter en fretten Jan en ze nou en dan douchen. Ja, ze hadden toch de intelligentie van een berg van 4 tot zo'n hier. Dus ja, als ik zin om steeds weer te wandelen, dan is de dag van tevoren, dan is hij al enthousiast. En ja, dan weet hij al van we gaan naar fjord. Maar papegaaien vinden zelfs vooral leuk omdat ze praten kunnen. Al ben ze, correct als Lietse ben, soms een beetje dwes. Kiekeboe. Niet waar? Goed zo! Dank je, Rita. Kiekeboe.